is de Florinicus en Vlaarse. Het vorige worden een beetje Frans getint, doen ze een beetje Spaans, schuine streep, Mexicaans getint. Je gaat zo meteen, werd je omgedompeld in Mexicaanse muziek en in Mexico spreken ze ook Spaans. De groep schrift zich Mariachi Terra Caliente, wat ze dat betekent is warme groeit, muziek van de warme groeit. Ga je amuseren, ze komen er binnen, Gerne Butenmars is op mars voor Mariachi Terra Caliente. Mucho suerte!
Gracias, gracias. Onze volgende nummer. De naam in Spaans is El Rey. Dat betekent de koning. Dat betekent een liedje voor alle mannen die hier aanwezig zijn. Gewoon de prachtige mensen die ervan willen spelen. El Rey, de koning. Para ustedes. Dice... Second
zijn hier vanavond met jullie. Met iedere verhaal in wil. Applaus! Hey. De trumpet. Waar Norman? Waar Norman? En Orihuela. Señor Gabo Notario Lozada. Y aquí el jefe maestro Ramón Madera. Jaren geleden, jullie kennen hier in de buurt groep genaamd Rauwe Hessen. Ja? Kennen jullie Rauwe Hessen? Kennen jullie bestelbaar? Nee? Ja of nee? Oh, ja? Oké, jullie gaan zingen met ons. Oké? Maar wij doen gewoon de originele versie van de stelbaar. Dat heet Anselma Guichet. Vayas a matrimoniar conmigo, te quito el rancho propiedad de tu papá.
Gracias, gracias. Esto es Tierra Caliente, la música de México, sí señor.
zijn laatste liedje. Het is een serenade die wij spelen bij de balkon. Maar het volgende liedje is als wij dus toch afscheid nemen van degene waar deze nacht nog even. Dus het is wel een trieste liedje, maar niet zo. En willen jullie ons helpen straks met klappen? Ja? Kom
rincón cerca del cielo. Si nos deja, haremos una nube del cielo. Y ahí, juntitos los dos, cerquita de Dios, será lo que soñamos. Si nos
wel un petit regalo de carnaval de Ciutat Mundial gedaan als wereldstad. En het is aan onze stadsprins El Real de Carnaval, Tij de Eerste, om deze mooie violisten, Koosdijk Jan religieus starten, om haar de jaarmedaille van de Stadsvastelandsvereniging de Vlarense op te hangen. Un regalo por tú, una bandera, que como se llama esto? Un banderín, exacto. Muchas gracias y feliz año nuevo. Tegen de buitenmars is afmars voor Mariachi